Mooi voet, maar geld aan. Wat heb je met je voet gedaan? Ik ben gevallen, dus ik heb mijn enkel gebroken en ook nog een pees gescheurd. Oh jee, en dat net voor de vakantie. Ja, ik kan niet zoveel, maar je moet toch wat. Hoe lang moet je er nog in? Nog 5 weken. Wat? Wat doe je? Wat had je net aan de haak? Orentje. Ja, een volgend. Oh ja. En die heb je weer teruggegooid, zag ik net. Die ga je niet opeten. Nee. Mag ik vragen waar jullie vandaan komen? Wij komen uit Hamond, Belgisch Limburg. Oké, en wat brengt jullie hier helemaal? Wij zochten naar een leuk plekje om ons te ontspannen en toch dicht bij huis in de coronatijden. En dat bracht ons tot hier. Oké, en dat bevalt wel, Friesland? Het bevalt supergoed. Supervriendelijke mensen, leuke omgeving, leuke dingen om te doen. Lekker vissen, lekker niks doen, lekker ontspannen. Alles wat we van een vakantie moeten hebben. Dan is iedereen hier aan het zwemmen en dan ga jij aan het werk. Ja, dat moet ook gebeuren. Alles netjes houden, rond de paaltjes, het gras maaien en langs de trappen. En is het wat uit te houden in die warme Ja. outfit? Ja, nog wel. Als het warm wordt kunnen we altijd nog een korte broek aantrekken. Dat is zo. Dus. En niet een beetje jaloers zien dat je naar die mensen kijkt hier? Of? Nee, ik ben niet zo van het zwemmen, dus Nee? dat scheelt.